Huispater Tim Pieters. Dat is een goede tijd. Hij was een dichter. Een historicus. Een liedjeschrijver. Hij is een get van zijn inspiraties. Dat is Steven Kuppenik. De hoofdman van Kuppenik. Dat zong ze een paar altijd. Geef me nog een drupje, geef me nog een drupje. Dat is een houten beeldje wat uit Duitsland is metgenomen. Ik heb het met Goethe genomen. Dat is een boven lezen. Als er nog een daarachter stond, dat is een muzikant. En dan hebben we de drie schoens, die baguette historie hebben in Eidmestreeg. De Flup de Koostaat, Piele Bukkem en de Kletskop. Voor de Kletskop Wensink, ja, in die richting. En adios, bye.